Ryanair wil vliegen nog goedkoper maken, las u vanmorgen al op onze site. De prijsvechter denkt erover om de prijs van een gemiddeld ticket te verlagen van 45 naar 25 euro. Dat klinkt ons reizigers natuurlijk als muziek in de oren, maar tegelijk rijst de vraag, waar zit het addertje? Luchtvaartredacteur Paul Eldering. Het lijkt in eerste instantie weer een nieuwe publiciteitsstunt van Ryanair. Topman O'Leary is daar natuurlijk een meester in om steeds te benadrukken hoe goedkoop Ryanair wel kan zijn. In tegenstelling tot de concurrentie. Maar hij heeft hier wel een punt. Ryanair heeft ongeveer 100 nieuwe zuinige vliegtuigen van het type Boeing 737 MAX besteld. En die komen langzamerhand in de vloot. Ja, en dat scheelt absoluut veel in brandstofkosten. Tel daarbij op de lage olieprijs. En dan zou het heel goed kunnen dat die gemiddelde stoelprijs 30% tot 40% omlaag kan. Belasting zit er meestal in. Het zijn enkele reisprijzen. Maar bijvoorbeeld bagagekosten en eten en drinken aan boord en een betere stoel niet. Dus ja, het is een gemiddelde dat die prijs omlaag kan met 30% tot 40% gemiddeld. Ja, daar geloof ik heilig in.